centrum waar de markt leeft. Een plek vol kleuren waar iedereen zweeft. Loop door de straten, zie de mensen lachen. Daar kan je alles in Helmond verwachten. We wandelen langs de kasteeltuin zo groen, met bloemen die bloeien zoals in juni, in juni. Helmond roept ons elke dag weer. Elke hoek hier heeft een verhaal, meneer. We wandelen langs de kasteeltuin zo groen, met bloemen die bloeien zoals in juni, in juni. Helmond roept ons elke dag weer. Elke hoek hier heeft een verhaal, meneer. Oh Helmond, zo gezellig en mooi. Wij zingen vrolijk zonder enige schroom. Met vrienden en familie zo dichtbij. In het magische Helmond ben jij vrij. De haven met boten die zachtjes vliegen. Water dat glinstert waar vissen vliegen. Hier in Helmond voel je die fijne sfeer. Elke dag opnieuw wil ik hier weer. Door de bossen wandelen waar de vogels zingen. Prachtige paden en zonnestralen die dringen. Helmond, in het hart blijven wij steeds. Dat mooi is in ons altijd aanwezig steeds. Oh Helmond, zo gezellig en mooi. Wij zingen vrolijk zonder enige schroom. Met vrienden en familie zo dichtbij. In het magische Helmond ben jij vrij. Door de bossen wandelen waar de vogels zingen. Prachtige paden en zonnestralen die dringen. Helmond, in het hart blijven wij steeds. Dat mooi is in ons altijd aanwezig steeds. Oh Helmond, zo gezellig en mooi. Wij zingen vrolijk zonder enige schroom. Met vrienden en familie zo dichtbij. In het magische Helmond ben jij vrij. In Noord-Brabant, daar zijn we vrij. Hugo en Mario laten jou erbij. Op YouTube ons avontuur te zien. Met TravelWithHugoF begint de routine. Kijk daar de mooie heidevelden en de molens die de tijd versnellen. Van Den Bosch tot aan Eindhoven. Door de steden wijst ons avontuur, ons dromen. Door TravelWithHugoF begint de routine. Kijk daar de mooie heidevelden en de molens die de tijd versnellen. Van Den Bosch tot aan Eindhoven. Door de steden wijst ons avontuur, ons dromen. Noord-Brabant, oh wat een pracht. Elke dag en elke nacht. Hugo en Mario, toneel van Tilburg tot Breda. In de bossen lopen wij, met de vogels in het paradijs. De natuur zo mooi en groen. Van Tilburg tot Breda. In de bossen lopen wij, met de vogels in het paradijs. De natuur zo mooi en groen. Onder de zon voelt alles zoen. Daar de historische gebouwen staan. Met verhalen zo oud als de maan. Van kastelen tot kerken groot. Laat onze reis je op de hoogte. Noord-Brabant, oh wat een pracht. Elke dag en elke nacht. Hugo en Mario, toneel van Tilburg tot Breda. Noord-Brabant, oh wat een pracht. Elke dag en elke nacht. Hugo en Mario, toneel van Tilburg tot Breda. Noord-Brabant, oh wat een pracht.
elke dag. Straten vol met gezelligheid en lach. Hugo en Mario filmen daar voor ons. Op YouTube laat je zien waar je woont. Steegjes vol historie in dit mooie stad. Brabantse charme waar je niet om kan. TravelWithHugoF toont heel de stad. Elke hoek, ook elke straat is van goud dat straalt. Oh Helmond, Helmond, juichen gaan wij doen. De schoonheid van je straten, elke zoen. Oh Helmond, Helmond, samen met plezier. TravelWithHugoF neemt je mee hier. Oh Helmond, Helmond, juichen gaan wij doen. De schoonheid van je straat en elke zoen. Oh Helmond, Helmond, samen met plezier. TravelWithHugoF neemt je mee hier. Zonneschijn, fietsend langs het kasteel met zo'n pracht design. Maakt dag mensen praten, vrolijk en vrij. Helmond is de plek, daar wil je zijn. Hugo en Mario brengen het licht. Elke video geeft ons zicht. Helmond in zijn glorie, eeuwig nieuw. Together zien we het nu en in view. Oh Helmond, Helmond, juichen gaan wij doen. De schoonheid van je straat en elke zoen. Oh Helmond, Helmond, samen met plezier. TravelWithHugoF neemt je mee hier. Neemt je mee hier. Oh Helmond, Helmond, juichen gaan wij doen. De schoonheid van je straat en elke zoen. Oh Helmond, Helmond, samen met plezier. TravelWithHugoF neemt je mee hier. Hugo and Mario on the go. Travel far through sun and snow. Catch a plane or ride the flow. Everywhere they love to show. From the mountains to the sea, all the places we want to be. Sights and sounds for you and me. Hit that like and feel so free. Like, share, comment, subscribe. Join the fun and feel alive. TravelWithHugoF, come along the world to dive. Hidden caves, every moment new they save. Smiles and laughter, all the waves. With TravelHugo, be so brave. Every video takes you near to places full of joy and cheer. Hugo's travels have no peer. Click and follow, never fear. Like, share, comment, subscribe. Join the fun and feel alive. TravelWithHugoF, come along the world to dive. Thanks for watching my channel, Traveling with HugoF. We roam the roads and skies, chasing dreams high and wide. If you like what you saw now, hit that thumbs up button please. Leave a comment down below, share the moments like a breeze. Thanks for watching, you're the best. Join the journey, never rest. Don't forget to hit subscribe. Travel with me by your side. New adventures every